Het voornemen van het college om de Varkensstraat geleidelijk uit het horecagebied te halen zorgt voor onrust bij de horecaondernemers. Ook de vervolgaanpak van het Korenkwartier wordt niet op alle punten gedeeld door de ondernemers van de Korenmarkt. Verslaggever Pieter Pluijgen sprak met Patricia Knijnenburg, eigenaar van discotheek Manhattan. Ook sprak hij met Lisbeth de Soete, voorzitter van de ondernemersvereniging Korenmarkt. U maakt zich ernstig zorgen als exploitant over het voortbestaan van uw zaak en andere 16 zaken in de Varkensstraat. Klopt. Ja, wij hebben te horen gekregen dat de gemeente voornemens is de Varkensstraat buiten het horecaconcentratiegebied te plaatsen. Wat inhoudt dat er geen nacht- en avondhoreca meer wenselijk is in de Varkensstraat. Wat betekent dat er geen horecavergunningen meer verstrekt worden en daarmee mijn bedrijf eindig is en onverkoopbaar. Hij zei wel dat er overleg of contact met de ondernemers mogelijk is die niet willen vertrekken. Dat heb ik net ook begrepen. Dat is de eerste mogelijkheid die mij geboden is. Dus dat gesprek wil ik graag aangaan met de gemeente. Hoe gaat het nu verder met Manhattan die 35 jaar bestaan heeft? Ja, dat wordt heel spannend de komende tijd. Ik hoop natuurlijk dat we nog heel lang blijven bestaan. Ik blijf positief. Ik ga samen met de brouwerij van wie ik het pand huur, gaan we wel investeren. We gaan Manhattan renoveren de komende zomer. Dus wij gaan gewoon wel vol gas en hopen gewoon op een mooie toekomst voor de Varkensstraat. Met daarin een mooie Manhattan. Hoe kan in uw optiek het Korenkwartier met de Varkensstraat en de Korenmarkt erin aantrekkelijker gemaakt worden? Nou, dat is een heel groots omvattend plan. De rode lopers die genoemd zijn, waardoor we de bereikbaarheid van de Korenmarkt weer aantrekkelijk maken. De uitstraling, het hele gebied moet geüpgrade worden. Daar moeten pandeigenaren, daar moet de gemeente, daar moeten wij als exploitanten ons steentje aan bijdragen om het weer naar een niveau te brengen van weleer. Waarom is de Varkensstraat een belangrijke horecastraat? Ik zeg dat het een belangrijk onderdeel is van het uitgaansgebied. Er zitten daar 16 horecazaken. Al jarenlang The Move, Manhattan, zaken die echt al heel wat jaren daar gevestigd zijn. En ik vind dat het gewoon een groot onderdeel is van het horecaconcentratiegebied en de Korenmarkt. Je kan niet zomaar een hele horecastraat afsnijden. Dat is mijn mening. De Korenmarkt kan wel een impuls gebruiken. Wat voor impuls? Nou, een impuls is dat wij weinig passanten hebben op de Korenmarkt. Het zit niet meer in de looproutes. En daar hebben we ook gemerkt in de afgelopen jaren dat er weinig beweging is. En de impuls wordt het natuurlijk de Korenbeurs, waar het filmhuis uit vertrekt. En waar we heel graag een hele mooie invulling voor willen hebben, wat echt een aantrekkingskracht wordt voor de Korenmarkt. Waarom is die doorbraak naar het Centraal Station mislukt en waarom kan dat niet? Die is mislukt omdat het ons gewoon ontzegd is. Ze wilden het niet. Wat vindt u van het gesprek over de verplaatsing van exploitanten van de Varkensstraat naar de Korenmarkt? Natuurlijk willen wij graag alle zaken ingevuld zien op de Korenmarkt, omdat er natuurlijk ook wel wat leegstand is. Maar ik denk dat het voor ondernemers op de Varkensstraat heel moeilijk is om zomaar even weer naar een andere plek te gaan. En je krijgt een heel andere zaak natuurlijk, een ander interieur. En het kost ook heel veel geld. Dat vergeten mensen, dat verplaatsen van een zaak houdt in dat je een nieuw interieur, nieuw geluid, nieuwe belichting, dat loopt vaak in de tonnen. Wat zijn die rode lopers van de Korenmarkt precies? Een rode lopers is meer van omdat wij vinden dus dat we uit de looproutes gehaald zijn. Dus dat er op een of andere manier het aantrekkelijk wordt gemaakt om naar die Korenmarkt te lopen. De wethouder had over het belangrijke is dat het schoon, heel en veilig is, de Korenmarkt. Wat kun je eraan doen? Ons is al heel lang beloofd dat wij ondergrondse vuilcontainers zouden krijgen. Wij wachten daar nog steeds met smart op. 2 jaar geleden was er al sprake van dat wij een van de eerste gebieden zouden zijn in het centrum die het zouden krijgen. Dus we zijn nog steeds heel erg benieuwd wanneer dat gaat gebeuren.